1961 doorkruisten de trams van de buurtspoorwegen de provincie van oost tot west en van noord tot zuid. Restanten van het uitgebreide tramnetwerk zijn nog maar moeilijk te vinden. Net zoals de mensen die nog weten hoe belangrijk die tram was voor Limburg. Kijk, de grotten van Han, dat zegt u wel iets, hè? Want kijk, dat waren de toeristenwagens van toen. De 86-jarige Pierre Rovers uit Tongeren schreef verschillende boeken over de buurtspoorwegen van destijds. En is naar eigen zeggen al 84 jaar gepassioneerd door de trein en vooral de tram. En dan zag je die locomotief, dat was, weet je, dat was een unicum voor ons, hè? Dat was een enorm sterke machine die je zag werken en zwoegen. En het is altijd gebleven. Om de locomotieven en wagons van weleer te vinden trekken we naar het Trammuseum. Hier staan nog enkele types van rijtuigen die vroeger, ook in onze provincie, gereden hebben. Dus daarachter is een typisch reizigersrijtuig van de buurtspoorwegen. Daar hebben duizenden rondgereden. U gaat zien, kunt u even binnenkomen. Dan ziet u wat het was. Dat model. Ziet u, kom kijken, dat is in de winter werd een stuk van een bank afgenomen en daar zat een klein kolenkacheltje erin. Die door de kaarsjesverkoper moest bediend worden. Ze noemden dat een duiveltje. Maar er waren 2 plaatsen minder natuurlijk. Hè. Ziet je, dat is een wagen van dezelfde periode. Die hebben ook in Limburg gereden, hoor. De tram, dat was de deur naar de wereld. Hè. En dan kon je naar de stad rijden. Hè. En verder met de grote trein. Want weet je, dat was het ding. Het verbindingsmiddel van de boer met de stad. Ja, je moest naar dat ding, naar het haltepunt van de tram. Hè. Dicht bij de kerk van het dorp. En je nam je kaartje aan boord. Hè. Er kwam een ding, een ontvanger, kaartjes verkopen. Ofwel had je geluk en je kon gaan zitten op die houten kussens. Ofwel moest je blijven staan en doorheen gerammeld worden. Want rammelen deden ze wel. Hè. Het is een kaart van 39. Kijk eens wat er allemaal in Limburg reed. Rond Hasselt, overal lijnen, waaronder een paar elektrische. Rond Tongeren, 4 lijnen. Zit u tot boven een ding in Noord-Limburg, Kessenich, Molenbeersel. En ze gaven meestal aansluiting op Hollandse lijnen aan de overkant van de grens. Na 56 jaar zullen er opnieuw trams door Limburg rijden. Met het Spartacusplan heeft de lijn een nieuw openbaar vervoernetwerk voor heel de provincie uitgewerkt. Een toekomstplan waarvan de ruggengraat gevormd wordt door snelle spoorverbindingen, waaronder 3 sneltramlijnen. Er zijn al de bestaande treinverbindingen, maar daarnaast willen we ook nog 3 sneltramverbindingen realiseren. En op die sneltramverbindingen gaan dan allerlei snelbuslijnen en ook gewone streeklijnen aantakken. Want het hele concept is opgebouwd als een soort van knooppuntennetwerk. Knooppunten waarin trein, tram, bus, maar ook fiets en eventueel auto heel goed op elkaar aansluiten. De eerste tramlijn pendelt tussen Hasselt en Maastricht en moet in 2017 operationeel zijn. Dan spoort er elk half uur een tram tussen de 2 provinciehoofdsteden, met tussenstops in Diepenbeek, Bilze en Lanaken. Later volgen een tweede lijn tussen Hasselt en Maasmechelen en een derde van Hasselt over Lommel naar Neerpelt. Het is fenomenaal wat dat doet met een stad en met een regio. Vervoerskundig zie je dat die bewoners en bezoekers daar op dat tramsysteem overstappen. Ze zijn het al lang beu om met hun auto in die stad te sukkelen, parkeerplaatsen zoeken en daar ook nog een smak geld voor te moeten betalen. Ze nemen liever die snelle, comfortabele openbaar vervoersmiddelen, al dan niet gekoppeld met fiets aan het begin of aan het einde van de rit. Maar je ziet ook dat ruimtelijk en milieukundig die steden enorm vooruit gaan. Ja, daar wordt geïnvesteerd in het publiek domein, straten en pleinen waar dat ding doorheen gaat. Daar wordt geïnvesteerd in wonen, kantoren, winkels. Daar wordt geïnvesteerd in milieusanering. Want vergeet niet dat een tram natuurlijk milieu-ecologisch veel beter is dan die auto. Je hebt minder roet op de gevels, je hebt een betere luchtkwaliteit. Om het kort uit te drukken, zou ik zeggen eindelijk. Want
Voor mij is dat de oplossing voor het modern verkeer. Het rijdt op zijn eigen baan, loopt niemand in de weg, is altijd op tijd. Wat kunnen we beter dromen, hè? Eindelijk zal Limburg kunnen terug gezondelijk kunnen ademen.